Kutwoud, heb ik geen zin om te rennen of wat? Hey Paul, jonge kut, wordt die turbo er eens in dan? DJ Paul, DJ Paul! In dit prachtige landhuis worden wilde feestbeesten opgevoed tot echte dames. Ze worden klaargestoomd om zich staande te houden in de wereld van de rich and famous, onder leiding van een deskundige jury.